Ik zal een zaak maken, Tinanio. Honestly, ik zal een zaak maken. Ik zal die social worker phone. Cause hoe meen zij, ons was voor 6 maanden in die talking stage voor ons gedatet. En nou date ons, dan is die breakfast in bed. Zij tegen denkt, zij moet mensen, dat zij kan niet een fokkost maken. Dit is mijn question. Nou, die zelf, een mansmens die, als hij het die week komt. Die zelf het. En wat is je oplossing? Cause als er één in zoals niet verstaan is, als een vrouw mensen kost gaat maken, en na 10 jaar, best believe ze gaat die kost maken na 30. Zij is baie lucky als ze iemand komt meet en hulle lyk te wen is wat Leo om kosten maak, omdat hulle nou hulle eie familie het. Ik ken baie vrouwmense wat in sy eie kan gebak het. Wat glo my, 2 kinders later en 'n husband of 'n boyfriend, die vrouwmense maak nou weer die beste kos. Van hulle was willing geweest om te leer. Hulle het hulle pride in hulle sak gesit. Maar die nieuwe baby's van vandaag, I must do my eyelashes, I must do my nails. Sy gaat nie op fok, hy vrou dat, sy gaat die leer om koste maak om hy ouderdom. Nooit. Sy sal liefste so 'n man sit, maar sy gaat nie voor 'n stou staan om 'n mansmens koste maak. Maar die einde van die dag, meneer een vrouw van wat die kost kan maken, jou huwelijk gaat uitweken. Je moet dan slapen al buiten in bed.